Kom op. Ja, kom. Kom, kom. Kom dan. Kom dan. Kom dan. Bravo jongen. Kom, kom. Kom dan. Kom dan. Beste kijkers, welkom. Weer een aflevering van Anwar. En vandaag gaan wij een keukenafvoertje ontstoppen. De mensen hier, als ze de wasmachine aanzetten en de wasmachine begint het water weg te pompen, dan kun je in de keuken gelijk beginnen met dweilen. En vaak betekent dat er een afvoer of verstopt is, of hij is vernauwd, of de afvoeren zijn niet goed aangelegd. Het laatste denk ik niet, want het is al een bestaande situatie. Dus waarschijnlijk is gewoon de afvoer verstopt. Dus wat gaan we doen? We gaan in elk geval de aansluiting van de keuken gaan wij vernieuwen. Want dat ziet er niet uit. Het is echt lijkt of iemand dronken geweest die dat heeft aangesloten. Dus dat gaan wij aanpassen. En we gaan een ontstoppingstheestuk ertussen plaatsen. En dat is natuurlijk heel erg handig, zoals jullie al eerder hebben gezien in mijn vorige video's. Dan kun je tijdens het ontstoppen kun je spoelen. En dat is gewoon super handig. Dus we gaan gewoon lekker beginnen. En we zien wel waar we daar komen. Laten we beginnen. We zijn lekker bezig, joh. Nou, kijk, dit is het sifon. Dat ziet er natuurlijk niet uit. Jongens, ik plaats heel veel video's hoe je dingen moet maken. Maar dit is niet hoe het hoort. Waar je even moet opletten, dit is een kunststof sifon. Hij is niet van PVC gemaakt. Dat betekent dat hij niet verlijmbaar is. Dus mocht je een verbinding willen maken op je riool, gebruik hiervoor altijd een rubberen manchet. Daar moet je mee eindigen. Nou, dan gaan we eerst de sifon vervangen. Halen we dit even eraf. En zo zie je, hij is lekker verstopt. En we gaan hem eerst met de waterzuiger even leegzuigen. We hebben een speciaal sleuteltje erbij gekregen. Nou, dit ziet er goed uit, jongens. Zo, die is los. Het is oude PVC, een beetje verkleurd. En het is de bedoeling bij hele oude PVC dat je hem heel lichtjes schuurt. En ontvet. Normaal gesproken is ontvet alleen ontvetten al voldoende. Maar omdat het een oude PVC is, gaan we ook heel lichtjes schuren. Nou. Kijk jongens. Ik kan bijna mijn haar inkammen. Zo mooi glimt hij. Dan gaan we het T-stuk verlijmen. En als je PVC verlijmt, allebei de oppervlakte met lijm aanbrengen. Zo. Het is een beetje krap allemaal hier. Zo. Kun je het zien? Ja, jullie kunnen het zien. Zo. Nou, dus dan gaan we hem eerst even markeren. Dan weten wij hoe we hem moeten verlijmen. Geef eens dat ontvetter. Oh, hier is het doekje. Gaan we eerst even de PVC ontvetten. Nou, gaan we hem verlijmen. En we hebben nu de streepjes. Dus we weten waar die moet komen. Kijk. Nou, die is perfect zo, hè. Beide oppervlakte verlijmen. Hé, waar is de streepje? Oh, daar zo. Oh ja, hier. Die ontvetter heeft bijna de streepjes weggehaald. Zo, oké. Overtollige lijn halen we weg. De sifon verbinden met het T-stuk. Zo, kijk eens jongen. Het is allemaal niet zo moeilijk jongens, als je het maar weet. Dan is het nu tijd geworden om de afvoer te ontstoppen. Het is een afvoertje 40 mm en hij gaat met 40 mm tot aan de grote afvoer. Ik durf niet met de veer 16 mm te ontstoppen. Waarschijnlijk zijn er te veel haakse bochten en ik wil niet dat mijn veer dadelijk vastloopt. Wat ik wel doe is een handige trucje. Ik ga met een 10 mm veer ga ik de afvoer reinigen. En wat doe ik? Ik buig mijn veer aan het uiteinde een klein beetje. En wat is het voordeel hiervan? Als hij draait, dan draait hij hem. Maakt hij een grote cirkel en zo reinigt hij je afvoer helemaal. Laat je hem recht, dan kan hij wel een klein gaatje alleen maar erin maken. En de rest laat hij natuurlijk plakken aan de zijkant van de afvoer. En dat is natuurlijk niet zo handig. Wij willen natuurlijk dat die hele afvoer gereinigd wordt. Dus klein beetje buigen en de veer doet het werk. Dan gaan we nu de veer erin doen. We gaan ook spoelen tegelijkertijd. En we gaan frezen. We gaan uitkijken dat dadelijk het water niet eruit komt. Want hij is natuurlijk verstopt.
En als je natuurlijk aan het veren bent, hè, dan moet je ervoor zorgen dat je de curve van de veer niet te groot maakt, anders knakt die. Maar als je wil weten hoe dat precies moet, kun je mijn vorige video's bekijken, daar leg ik het uitgebreid uit. Ik voel nu, op dit moment voel ik weerstand. Wat ik dus doe, ik ga niet de veer harder induwen of met veel kracht en geweld proberen door die verstopping heen te gaan. Ik kan dus daardoor mijn afvoer of kapot breken of mijn veer kan gaan knakken. Wat ik doe, ik laat gewoon de veer te werk doen. En ik laat hem roterend voorzichtig erheen gaan. Het kan zijn dat het een verstopping of een prop is. Maar het kan ook gewoon zijn dat het een haakse bocht is. Dat hij niet doorheen komt. Dus voorzichtig veren. Ik krijg hem niet er doorheen. Wat ik dus nu ga doen, ik ga de machine de andere kant op laten roteren. Misschien dat hij dan wel gaat. En dat doet wel het werk. Zie je, ik heb hem de andere kant op laten draaien en ik heb hem doorheen gaan. Waarschijnlijk was dat gewoon een haakse bocht. En geen vernauwing of verstopping. En vaak is het zo, als je dan je veer de andere kant op laat draaien, is dat hij dan wel met de bocht meedraait. En dat hij wel door de bocht heen gaat. Nou, de veer zit erin en we zitten al in de standleiding. Dat betekent dat wij de aansluitleiding tot aan de grote standleiding hebben gereinigd. Ik ga nu mijn veer terughalen en ik doe dat ook roterend, zodat ik op de terugweg ook de afvoer reinig. En tijdens het veren blijven spoelen. Zo. Nou, de afvoer is ontstopt. We gaan nu de afvoer testen of die wel goed doorloopt. We gaan de gootsteen gaan wij vullen en we gaan het water spoelen met een hoge druk. En zo weten we het zeker dat alles goed gaat. En we gaan ook testen op lekkages, wie weet maar nooit. Dus laten we dat maar even doen dan. Voordat we gaan spoelen gaan we eerst even een handige tip voor de jongens. Vandaag wordt de trucendoos helemaal wijd opengezet. Dit is een gootsteenkastje. En gootsteenkastjes zijn van hout gemaakt. En ze zijn natuurlijk met plastic beplakt. Ik ben even dat naam kwijt. Gemarmaleerd? Nee. Gelamineerd, bedankt. Ik was even kwijt. Nou, wat gebeurt er? De naden zijn altijd natuurlijk niet waterdicht, like van de hoeken. En als je een keer een lekkage hebt in je gootsteen, gaat het tussen de naden in. Je hout gaat uitzetten en je hebt ineens een onderplank van 4 centimeter. Kan handig zijn, maar in zulke situaties is het helemaal niet handig. Dus wat gaan wij doen? We gaan hem afkitten, zodat hij waterdicht is. En wanneer er water naar beneden komt, dan zal het alleen maar op je vloer komen. Dan is het nu het grote moment. Loopt de afvoer weg of niet? Ik denk het wel, jongens. Laten we even testen. We gaan gewoon het plug erin zetten. We doen het water open. En we gaan kijken wat er gaat gebeuren. Ik vul de gootsteen tot aan de overloop, omdat ik wil weten of die niet lekt. Want het is natuurlijk van belang dat dat ook gewoon waterdicht is. En dan is het nu tijd om de plug eruit te halen. Nou, die loopt wel weg hoor. Hi. Mevrouw, zou u de wasmachine aan willen doen? Dan hebben we dat ook getackeld. Zo jongens, de afvoer loopt lekker weer weg. Er is geen verstopping meer. Mevrouw kan nu gewoon lekker gaan soppen in de keuken en alles schoonmaken zonder zorgen. Heerlijk is dat. Jongens, vind je deze video leuk? Geef dan een dikke duim omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Bye!